maar is het dichtste toer. Ja, je moet komen. Goedemiddag. Ik zit nog in jas. In de Wat is dit? ochtendjas. Het is er wat 12 uur. Ja, nou, ik ben aan het uitsliepen. En waar is dit voor? Omroep Friesland. Oh, gooien. Oh, wat gezellig is het hier. Oh ja. Ja, laat me man. Nou, dit vind ik mooi op. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Waar kom je bij? Wij hier van eigen dorp. Dus voorproef je altijd. Krijgt een nieuwe caravan, dus we even uitproberen. Nou, en als dan alles goed functioneert, dan gaan we op stap. De bedoeling is in zonens 3 maanden op vakantie te gaan, verderop naar het zuiden toe. En we kunnen wat Engels, wat wat Duits en wat Fries. Daar ben je echt net een beroerd in. Maar werkt dat in Frankrijk? Altijd, altijd. En wat is sliepen in het Frans? Dat zou ik zo net weten. Dormier. Dormier, ja, dat klopt. Dormier. Ja, daar hoor je hem wel van, dus wat dat onbelangrijk. Ja. Dormier als de mieren. We zijn maar grote vliet, maar we reizen ook zo graag uit in de vakantie. Oortje alvast. Goeie reis naar Frankrijk, hè? Ja, zeker dank. Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hilkema en Haima.